Roy, mogen we dit een mooie afsluiting van een roerige week noemen? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat we positief moeten zijn. Dat hebben we gedaan. En het was natuurlijk een moeilijke week voor iedereen. En wij zijn blij dat we met 2-0 gewonnen hebben. Ja, toch redelijk zeker de eerste helft. Goed spel. Utrecht heeft niks te vertellen. En ik denk ook dat we meer kwaliteit hadden. En er was wel meer dit seizoen, alleen het kwam niet uit. Er waren per en het lukte niet en de koppen waren niet fris. En ik denk dat je vandaag wel een fris team zag. En hopen dat we elke wedstrijd zo met elkaar kunnen spelen. Is dat dan het simpele gevolg van een trainingswissel? Nou, kijk. Dat is natuurlijk niet. Dat is een beetje respectloos om te zeggen, natuurlijk. En ik hou daar helemaal niet van. Kijk, je speelt thuis en de vorige wedstrijd was uit. Dus is moeilijk om te zeggen. Maar je zag wel dat de koppen fris waren en dat alles uitgepraat was, natuurlijk. Ik bedoel, het was natuurlijk wel een probleem. Dat was een probleem. Er zat een probleem. En we hopen dat hij nu een beetje door een overwinning een beetje weggepoest is. Maar dat is natuurlijk niet het geval. Want er moeten eerst nog meer resultaten voordat alles een beetje weggespoeld is. De overwinning is mooi, de 2-0 is mooi. Het feit dat het ook 6-7-0 had kunnen zijn, is ook mooi. Want het geeft aan dat jullie gewoon heel veel kansen hebben gecreëerd. Ja, zeker. Ik denk dat we aanvallend en ook verdedigend, maar aanvallend zeker een goed spel hebben laten zien. En dan kan je afvragen of ik nog de eerste helft een penalty kon hebben. Sibon, die kon er zeker 4 maken in de eerste helft, denk ik. En ja, dat is per. En ja, als je echt goed in vorm bent, dan maak je al die ballen af. En nou ja, 2-0 waren we al lang blij mee. Ja, afvragen of jij in de eerste helft een penalty kon hebben. Wat vond je zelf? Ja, ik dacht van wel. Kijk, ik ga dan wel door. Ik geef die bal aan Paulo. Maar hij moet gewoon denk ik op het eerste moment fluiten. Want ik was in scoringspositie. En ik denk dat het de penalty was alleen. Kijk, als het dan 0-0 blijft, dan is het zuur, snap je. Of een verlies. Maar nu zal ik er niet om klagen. En in de tweede helft krijg je hem wel kort na rust. Waarna nog even een soort van discussie met de doelman van Utrecht, Michel Vorm, volgt. Ja, hij hield het in en hij wilde niet voor mij gaan. En ik zeg, ik wil niet voor een Zwalbe gaan. Ik voelde je en ik val. En ik bood mijn excuses natuurlijk aan, want het is natuurlijk niet netjes. En ja, dan is het sneu voor hem, maar dat was wel een penalty. En hij moest hem wel geven, want in de eerste helft gaf hij hem niet. Goed, 2-0. Belangrijk ook gezien de stand. Ja. Want Heerenveen moet weg, hè, daar onderin. Ja, zeker. We staan nu nog slecht voor. Volgende wedstrijd een moeilijke wedstrijd. Ajax thuis. En als we die winnen dan krijg je nog een beter gevoel. Gerald, 2 goals. Een 2-0 overwinning tegen FC Utrecht. Een mooi einde van een roerige week? Ja, dat kun je wel zeggen. Het is een roerig, vervelende week geweest tot vandaag. Vandaag hebben we... In ieder geval goed afgesloten en kennen we door. Je hebt een nieuwe trainer die je 1 dag hebt gezien op vrijdag. Zaterdag is een wedstrijd. Geeft hij jullie dan nog een soort van boodschap mee? Nou ja, hij heeft zich wel als zodanig gedragen, zeg maar. Dat bedoel ik mee dat hij de wedstrijdbespreking heeft gedaan. In de rust zijn dingetje heeft gezegd. Dus ja, hij heeft... Ik denk wel, probeer een beetje zijn eigen draai eraan te geven. Ik bedoel, hij weet natuurlijk niet van iedereen de specifieke kwaliteiten. Dus dat heeft hij verder meer aan de andere twee overgelaten. Maar hij heeft wel geprobeerd zijn eigen dingetje een beetje erin te brengen. Dat kan natuurlijk niet in 1 dag, maar voor zover het kan. Je volgt het Nederlandse voetbal in brede zin. Je kent hem van Sparta, van Zwolle. Wat is jouw indruk van hem? Nou ja, dat is moeilijk te zeggen. Het is een Rotterdammer, praat snel. Verstand van zaken, nonsens. Zo komt hij een beetje op me over. En dan begint de wedstrijd. 2-0. Het had ook wel 8-0 kunnen zijn. Hè? Ja, ik had er een hoop kunnen maken vandaag, ja. Alves scoorde ooit 7 keer in 1 wedstrijd. Ja. Dat had je kunnen overtreffen. Nou, in ieder geval even naar. Ik had geloof ik 7 doelpogingen gehad. Daar hadden we zeker meer van ingekund. Maar ja, ik ben blij dat er 2 genoeg waren. Ik had er toen ook 2 gemaakt. Dus dat bleek achteraf ook wel genoeg te zijn toen. Ja, en ook blijkt denk ik dat er zoveel doelpogingen zijn geweest. Ja, natuurlijk. Dat je weer veel kansen creëert en dat je ook wel weer gelukkig bent in het creëren van kansen zo nu en dan. En op de goede plek staan, dat is ook wel eens lekker. Voor mij in ieder geval genoeg houvast. Je eerste goal was mooi, maar hij was ook in een ander opzicht bijzonder. Weet je welk opzicht?
Dan zal het de duizendste wel zijn geweest. Was dit de duizendste, ja, of de tweede? De duizendste in de eredivisie voor Heerenveen. Dat was jouw eerste doelpunt tegen Utrecht vanavond. Nou, dan zijn we toch allemaal blij. Hij was ook al fraai, hè? Ja, het was goed. Ja, er kwam een voorzet van links en daar kon ik niet bij. En ik zag Victor achter me, dus ik denk, nou, ik probeer de tweede bal. En hij kwam precies voor mijn voeten. En ja, dan is het... Koud kunstje. Dan is het alleen nog maar binnen schieten. Goed, 1000. Ik ga heel even uit je hoofd vragen. Wat zou van die 1000 de mooiste zijn? Van mij, voor Heerenveen. Van Heerenveen? Van Heerenveen. Oh, dat zijn competitiegoals natuurlijk. Ik denk die van Bosveld tegen Groningen, dat die wel aardig was. Die lop vanaf de middenlijn. Ja, dat was een hele fraaie. Nou, ik denk dat ik de eerste 100 of 200 nog niet echt meegekregen heb. Toen was ik nog niet zo in Heerenveen. Samaras tegen Groningen, dezelfde wedstrijd, was een mooie goal. Ik heb zelf nog tegen AZ een hele mooie goal gemaakt, afscheidswedstrijd van Foppen. Maar de 1001ste was denk ik wel de mooiste van allemaal. Nee, die man die doet niet mee natuurlijk. Nee, nee. Dan hou ik het op die van Bosveld. Hij zat er wel goed in, die 1001ste. Ja, nee, ik had het al eens gemist tegen een paar jaar terug. Dus dan is het al altijd nog wel weer heel even spannend. Ja, dat was in Utrecht, hè? Ja, klopt. Maar ik hoop dat de meeste mensen dat alweer vergeten zijn. Nee, ik niet. Nee, dat ook. Jij ook niet? Nee, ik ook niet. Nou, geniet van de avond. Volgende week Ajax. Nou, ik hoop dat we hier dan weer zo staan.